De film The Bike Riders met Austin Butler en Tom Hardy is gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. En het was zeker een epische ervaring om die film te kijken. Dit is mijn review van de film The Bike Riders. The slaves that take revenge against an emperor. This prophecy is how they enslave us! You still love me, De hoofdrollen van de film zijn voor Austin Butler, Tom Hardy en Jodie Comer. Met Austin Butler heb ik nog maar één keer eerder een film gezien en dat was Dune Part 2. Tom Hardy vind ik echt een geweldige acteur. Ik ken hem van The Dark Knight Rises, van Venom en van Inception. En van de naam Jodie Comer had ik tot een paar weken terug nog niks gehoord, tot ik haar zag in de film The End We Start From. De director van de film is Jeff Nichols, alleen ik heb nog echt nooit van die guy gehoord. En ik heb ook nog nooit een film gezien die hij gedirect heeft. De film duurt 1 uur en 56 minuten en werd door het publiek echt ontzettend goed ontvangen. De film heeft een score van een 6,8 op IMDb en zelfs 80% op Rotten Tomatoes. En dat is wel echt bovengemiddeld hoog. De film begint met Johnny, de hoofdpersoon, het karakter gespeeld door Tom Hardy. En die besluit om een motorclub te beginnen. I'm thinking of starting a riding club. En eigenlijk aan het begin heeft die motorclub, die is niet zoals alle andere motorclubs. Het is gewoon een gezellige club met picknicks, met leuke evenementen. En niet een motorclub zoals je die kent uit de krant, zeg maar. All those clubs do is sit around talking about motorcycles. That's what we do. En de naam van die motorclub is The Vandals. I'm Johnny. En een van de guys in die motorclub, dat is Benny, het karakter gespeeld door Austin Butler. En hij is eigenlijk een soort, zijn hele passie is motoren en hij is ook best wel agressief. Dus hij komt snel weer in een gevecht terecht, zeker als hij de club moet verdedigen. I told you to take that jacket off. You'd have to kill me to get this jacket off. En in het verhaal ontwikkelt zich een soort love story tussen hem en tussen Cathy, het karakter van Jodie Comer. You can't have him, he's mine. En eigenlijk hoe verder de film komt, hoe agressiever die motorclub wordt. En dat begint met agressie tegen politie. We gotta go. Nah, we don't. They're scared of us. En dat gaat later echt helemaal door met drugs en gokken en al dat soort dingen. Running drugs, gambling. Is that who we are now? Ik denk de drie beste dingen aan de film zijn de ontzettend goede acteerskills van Jodie Comer. Johnny always loved Benny. En ook een beetje die chemistry tussen Johnny en Benny. This is our family. Forever. En het is gewoon heel erg knap dat ze zo'n film op deze manier hebben gemaakt die gebaseerd is op een waargebeurd verhaal. Ik denk de grootste kritiek op deze film kwam van Het Parool, want die noemde de film inhoudsloos. De film krijgt van mij een 6,7 en daarmee komt de film te staan op plek 44 van de 132 films die ik heb gezien. Met die score staat de film een soort van gelijk aan films zoals Wonka en Madame Web. En aangezien er straks een top 10 komt van de 10 laatste films die ik in de bioscoop heb gezien, gaat de film die ik langs geleden heb gezien uit de top 10. Dat is in dit geval Challengers uit de 29ste aflevering. En dan komt de film The Bike Riders in de top 10. En dan gaan we snel kijken naar de top 10. Op 10 staat met een 3 de film The End We Start From. Where are you going to go? Home. Going home. Op 9 staat Furiosa, A Mad Max Saga. To get home. Furiosa fought the world. Op 8 staat The Fall Guy. You are literally the last person on earth I want to see. Op 7 staat Bad Boys, Ride or Die. He's texting us from the other side. No, he's not, Marcus. Op 6 staat Kingdom of the Planet of the Apes. Are you familiar with the concept of evolution? Op 5 staat Horizon, an American Saga, Chapter 1. Looks like we got ourselves a bad man right here. Op 4 staat met een 6,7 de film van deze week, The Bike Riders. I'm Johnny. We're the Rebels. Op 3 staat de film van vorige week, Fly Me to the Moon. Every day something is breaking. And we're dead, again. Op 2 staat The Mars King's Daughter. We can still all be a family. En op 1 staat nog steeds met een 7 de film Hitman. No, I don't buy it. What? You're not a hitman. En aangezien ik jullie ook graag nog wat wil vertellen over de afgelopen series die ik zelf thuis heb gezien, komt die top 10 nu. Op 10 staat X-Men 97, seizoen 1. Everything he fought for.
now belongs to me. Op 9 staat The Bad Batch, seizoen 2. This is the top team. The rogue clones on the run from the Empire. Op 8 staat Black Lightning, seizoen 1. What were they saying? That he's back. Is he? Op 7 staat met een 6,8 het 18e seizoen van Flikker Maastricht, de Nederlandse politie-serie die Wolfs en Eva volgt. Ik heb daar weer heel erg van genoten en die kwam ook uit 2024. Op 6 staat The Punisher, seizoen 2. I dream about The Punisher every night. Op 5 staat het eerste seizoen van The Acolyte. What happened? I sensed darkness. Op 4 staat Afterlife, seizoen 2. Be strong. Everybody's struggling. It's not always their fault. The last thing you should do is drink alone. Op 3 staat The Flash, seizoen 2. Heroes die. Only if you can catch them. Op 2 staat het eerste seizoen van Legends of Tomorrow. Of all the people who ever lived, I chose you 8. En op 1 staat Legends of Tomorrow, seizoen 2. Hello, Eobard. Mr. Dark. Relax, Captain. We got this. Dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Volgende week gaan we het hebben over de film Deadpool en Wolverine. Laat het zeker weten in de reacties of je die film al hebt gezien en zo ja, wat je ervan vond. Ik ben heel erg benieuwd en dan zie ik jullie hopelijk volgende keer bij die video. Tot ziens, tot later.